Op Buitenhof de Lijstert beleeft u het ultieme vakantiegevoel. Alle vrijheid in een schitterende ambiance. Buitenhof de Lijstert is het summum van luxe omringd door de natuur. Vrijstaande Limburgse vakantieboerderijen, allemaal heerlijk luxe en aangenaam ruim. Het is gelegen midden in het prachtige natuurgebied het Leudal en centraal gelegen tussen Venlo, Weert en Roermond, ook wel de tuin van Limburg genoemd. U heeft bij Buitenhof de Lijstert niet alleen een ruime keuze uit verschillende boerderijtypen, maar ook voor uiteenlopende gezelschappen. U bent welkom met uw gezin, familie, vriendengroep of sportvereniging. De diversiteit aan vakantieboerderijen varieert van 5, 7, 9, 11 en 13 persoonsboerderijen. Daarnaast beschikken alle typen over een kindvriendelijke uitvoering. Aan alles en iedereen is gedacht. Alle vakantieboerderijen zijn van uitzonderlijk goede kwaliteit, zijn vrijstaand, staan op grote ruime kavels en hebben een prachtig design. Het type comfort beschikt over een royale, fraai aangelegde tuin met tuinmeubilair en een eigen parkeerplaats. Verder een ruime woonkamer met vloerverwarming, een mooie afwerking en een luxe inrichting inclusief PlayStation 3 met internetaansluiting. Alle vakantieboerderijen hebben een compleet ingerichte inbouwkeuken met een zeer uitgebreid servies en een ruim voorziene inventaris. De badkamers en toiletten zijn voorzien van luxe sanitair en vloerverwarming. Elke woning beschikt over minimaal 2 toiletten. Alle luxe boerderijen hebben ook nog een sauna, voorzien van alle benodigde accessoires. De originele saunakachels zijn kant en klaar voor gebruik. Neemt u graag uw trouwe viervoeter mee op vakantie? In de diervriendelijke woningen op de Buitenhof zijn uw huisdieren welkom. Of u nu komt voor de rust of om juist lekker bezig te zijn. Dit luxe vakantiepark biedt jong en oud volop mogelijkheden. Stelt u zich eens voor, het is een heerlijke dag. U hoort de vogels fluiten. De kinderen vermaken zich uitstekend in het subtropisch zwemparadijs. Of natuurlijk in uw eigen riante tuin, waar ze alle ruimte hebben om te ravotten, terwijl u zelf geniet onder uw veranda. Dat wordt echt genieten op Buitenhof de Lijstert. Want vakantie moet je goed doen. Wij wensen u alvast een hele fijne vakantie in uw luxe vrijstaande vakantieboerderij op Buitenhof de Lijstert.